Eindelijk was het dan zover. De bouw van de Bloesemhof is begonnen. De Bloesemhof is een woonvoorziening voor mensen met een beperking. In Andel werd de symbolische eerste paal geslagen. Het was 2006 dat een groepje ouders met elkaar in gesprek zouden gaan om na te denken over een woonvoorziening in Andel en omstreken voor mensen met een beperking. Al vrij snel heeft het toenmalig bestuur besloten om met zorgaanbieder Prisma in zee te gaan. Ook naar een locatie werd hard gezocht. In 2008 werden de eerste contacten gelegd met Woonservice Meander. Want toen werd de nieuwe Notenhof gerealiseerd. De oude gebouwen, die op de plek stonden waar we net stonden, werden afgebroken en zo ontstond er een hele mooie plek voor een woonvoorziening, dachten wij. En zo was het. En zo werd in 2011 Stichting de Bloesemhof opgericht en de plannen verder uitgewerkt voor een gebouw met 21 appartementen met een beperking en 20 seniorenappartementen. In 2014 werd de omgevingsvergunning aangevraagd, welke door de toen nog gemeente Woudrichem werd afgegeven in het tweede kwartaal van 2015. 4 jaar geleden. En het bouwen kon beginnen. We stonden met z'n allen, waren we er klaar voor. Het liep anders. Het zou nog 4 jaar duren, maar nu is het dan echt een feit. De eerste paal is symbolisch geslagen. Veel partijen zijn betrokken bij de realisatie van het project. Onder andere Woonlinie, Woonservice Meander en de gemeente Altena. Maar de grootste dank gaat uit naar Stichting Prisma, die de zorg gaat leveren. En natuurlijk de toekomstige bewoners. Harold, Emiel, Harold, Iris, Richard, Maurice, Rick, William, Sienne, Lindert, Gianni en Nathan. Yeah. Bij de realisatie van de Bloesemhof slaan de twee regionale woningcorporaties de handen in één. Dit is al een mooi traject, ook al spannend. Dat zag ik al net toen de buis de grond in werd gedragen. Dus dat is een jaar, hè? Dat moet afhankelijk van de aannemer uiteraard. Maar ik denk dat het heel mooi is, maar ook tegelijk spannend. Want dat betekent ook dat jullie vanuit huis hier gaan wonen. En dat is ook een periode die je nodig hebt om daar naartoe te groeien. En om ook te kijken van hoe ga ik dat inrichten, hoe ga ik daar wonen, hoe gaan we dat met elkaar doen. Ik weet niet of de appartementen al toegewezen zijn wie waar komt wonen, maar dat is natuurlijk ook al heel leuk. Wie komt aan de onderkant te zitten, wie komt eronder te zitten, wie komt er boven te zitten. Nou, dat is een heel traject. Maar mooi om daar de komende periode in ieder geval mee bezig te zijn. Ook de gemeente Altena is blij met de ontwikkeling en wenst alle partijen veel succes en uiteindelijk woonplezier. Het is een heel mooi project. Toen ik jouw verhaal hoorde, dacht ik wel, de aanhouder wint. En daar mogen jullie toch met elkaar best wel trots op zijn. Dat na al die jaren, en er hebben diverse mensen, ik ga geen namen noemen, Hugo heeft er ook al een aantal genoemd, aangetrokken, hard aangewerkt. Maar uiteindelijk staan we hier en soms is het beter om maar gewoon vooruit te kijken dan achteruit te kijken en te genieten van de komende periode. Ik ben ook heel blij dat ik hier ben en de voorgeschiedenis is inderdaad ook een stukje Woudrichem nog. En ik herhaal even de woorden van mijn collega de aanhouder wint. En ik denk dat we Andel ook mogen feliciteren. Ik zie hier ook mensen van de Dorpsraad zitten met deze aanwinst. Want dat is het echt. En jullie zijn een aanwinst voor het dorp dat jullie hier straks allemaal gaan wonen. De bouwhelm kan dan af, want dan kun je gewoon zonder helm in je huis. Want dat wordt hartstikke mooi. Het heeft ook een hele mooie naam, hè, Bloesemhof. Dus ik wil Andel feliciteren met dit prachtige initiatief. En over een jaar hangen we de slingers volgens mij opnieuw op.